Goedendag. Oh. We zijn van Omroep Friesland van het programma Heer. Druk opnieuw op de deurbel om een bericht achter te laten. Oh. Bedankt. Alsjeblieft. En de vraag is, wat hing er bij jou boven de bank? Wat er bij boven de bank hangt? Ja. Een schilderij. Mogen we die misschien even zien? Ja, zeker maar uit. Nou. Wauw. En waarom hangt deze hier? Nou ja, dat is een beetje opvulling eigenlijk, hè? Ja. Voor de wand, dat... Mooi. ja, prima. En een bijzondere lijst ook. Ja, er zit een versiersel eigenlijk omheen, hè? Lichtjes. Ja. Ja. U bent dol op lichtjes. Ik ben dol op lichtjes. En wat is dat? Dat is ook een schilderij, dat is $1. Ja. Die heb ik van mijn zoon gekregen. Oké. Ja. Had dat een speciale reden of? Nee, hij kwam bij mij zitten, een mooie schilderij voor. Ik heb hem opgehangen. Leuk. Ja. Er staat ook nog een foto van een scooter. Ja, dat klopt. Die scooter heb ik vroeger gehad. Die heb ik toen weggedaan. Ik heb er toen heel spijt van gehad dat ik hem weggedaan heb. Want het was een heel mooi ding. Ja. Ja. En de meeste mensen hebben toch foto's van, ja, hun kinderen of iets. Maar u heeft dus... Ja, nee. Ik heb ook gezegd dat de meeste mensen zeggen, ja, kinderen aan de wand, ik doe dat niet. En want dan heb ik een hele wand vol met kleinkinderen hangen en nee. Daar begint u niet aan. Nee. Nee, dat doe ik niet. Nee.